getriggerd door het bord coronakapel. Ja. En toen dachten wij van, zal dat een nee-bord zien wat eigenlijk symboliseert dat heel veel gebeden wordt tegen het virus? Ja, dat kan ze rustig zeggen. Ik hoor. kan ook wel eens plat kallen. Ja, uw heer. Kijk, bij de eerste golf van coronavirus kwam die complete lockdown. Alle kerken moesten toe. En ongeveer 6 weken lang kozen we in geen enkele kerk meer terecht. We hebben toen met enige vaart een plan wat er al lag geactualiseerd om deze kapel te openen. Dat was vroeger een hal van de kerk. En een coronakapel van te maken. Dan zullen jullie zeggen, ja, coronakapel, hoe sleet dat nu op, de naam? Natuurlijk op dat virus. Want nu willen Ger toch ook met hun angsten, met hun verdriet, met hun gebeden, een plek hebben waar ze kunnen bijen. De kerk is in toe, hebben die kapel geopend. Nu blijkt dat het woord corona betekent in het Latijn gekroonde. En als je bijvoorbeeld naar Lourdes gaat, voor die 3 kerken staat een groot beeld van Maria met een enorme kroon. En dat beeld heet de corona. Letterlijk de gekroonde. Nou, als we naar de kapel gaan, dan zult je zien dat daar een beeld is van de corona. Maria met een grote kroon, dus Maria is de gekroonde. En neven dat beeld hebben we een gebed. Is dit corona-proof voor 4 personen, de kapel? Wat blijft? Is dit corona-proof? 1,5 meter afstand hebben. Dat kan wel. Ja, sir. Het is het beeld Maria altijd durende bijstand, maar als je kijkt, Maria heeft echt een grote kroon en ze is dus de gekroonde. Nou, we hebben hier een gebed gezet tot Maria de corona, de gekroonde, en we vragen haar ook, bevrijd ons land van de corona-epidemie, genees en sterk de zieken en zegen hen die zorg voor hen dragen, geef wijsheid aan onze bestuurders en geef dat we spoedig weer kunnen samenkomen om ons geloof te vieren. Want nu, dat is en blijft actueel. Als je kijkt naar de versterkte regelgeving die we gisteravond van de premier hebben gehoord, ja, de kerk mag inderdaad nog samenkomen, maar we moeten heel voorzichtig zijn. En voordat we het weten, we vandaag weer in de lockdown. Jullie vullen dat aan. En er komen inderdaad die jullie die inderdaad een kerstkoop steken en tot Maria bijen om haar voorspraak in dat bevrijd worden van die corona-epidemie. Wat heb je dat leuk gedaan? Ja, dus hebben vrijwilligers gedaan, die hebben dit helemaal gemaakt, alles. Dit beeld, dat hing vroeger tegen een toren van de Blijde Boodschapkerk, van Roldukerveld. Die kerk wordt gesloten en wellicht ook gesloopt en we hebben dit beeld dus kunnen redden. En dat heeft hier dus een plek gekregen. En ja goed, we zijn een armlastige parochie. Maar als ze veel vrijwilligers hebben, die ook nog 2 rechterheen hebben, ja, dan kunnen ze van alles realiseren. En het bleek ook in een behoefte te voorzien. Bijvoorbeeld 3 weken geleden kwam iemand en ze zag, ja maar pastoor, het regent hier in deze kapel. Ik zeg, ja, want dit was vroeger ook gewoon een hal. En nou, dat heeft ons gratis deze overkapping bijvoorbeeld gegeven. Serieus? Dus we hebben daar geen cent voor hoeven te betalen. Ik mag natuurlijk geen reclame maken voor de zaak, wat dat heeft gesponsord. Maar dat is het geef aan van u waarderen dat deze kapel er is en er is een behoefte aan. Mag ik toch goed je zegt het zelf, mag ik toch inderdaad goed afleiden dat dit druk bezocht is? Daar komen iedere dag heel galui. Het is jammer dat we last hebben van een beetje vandalisme en van kaarsendieven. Ja, het zij zo, perfect zullen we het op deze wel nooit krijgen. Maar met de toezicht, met name van jullie uit de buurt, merken we dat het vandalisme snel is gezakt de laatste week, 2 weken. Van tevoren wordt het even heel heavy. Maar voor kunnen godzijdank zeggen, het is weer rustig. Jullie kunnen zonder angst hier naar deze kapel komen. Wat je net in het begin zei, vond ik eigenlijk ook wel indrukwekkend. Er loog dus een plan klaar om iets te doen voor de gelovigen, zodat ze toch ergens terecht kosten. Ja. Dus die vielen in elkaar, die puzzelstukjes op dat moment. Dus verzeen natuurlijk, dat is Nederland, laten we eerlijk zijn, de kerken werden niet platgelopen door jullie. Maar goed ook, want dan moesten de veers weer opbouwen als ze plat leven. Maar jullie hebben wel behoefte aan een plek om te bijen. Dus of het nu een vredeskapel is aan de Hoofdstraat, of een open dagkapel in Lambertuskerk. En dat hebben ze door het ganse land, zeker in Limburg, hebben ze veel van die plekken waar jullie
toch even naar binnen willen. Men kan op zijn eigen tijdstip komen. Men zit niet vast aan een mis of een liturgie. Men kan op zijn eigen manier bijen. En als men geluk heeft, komt men hier binnen zonder dat er een tv-ploeg naar binnen loopt. En dan kan men stil bijen. Ja, maar wat Nemes zou geloven dat wij hier net stonden en dat pastoor aankomt gefietst op de motorbike. Maar ik geloof niet in de voorzienigheid. Ja. Kijk, ja, wij ook. Wij geloven inmiddels ook dat dingen gewoon op ons pad komen, dat dingen gewoon gebeuren. Wilt je zo vriendelijk zien om nog even met ons naar buiten te gaan? Ja. Want, en dat zeiden we net ook al tegen elkaar, tenminste Joost Smeets, onze geluidsman, die begoest erover. Prachtige beelden, trouwens. Ja. Waarom die tweeën? Ja, de linker, Barbara, daar kan ik iets bij voorstellen. Ja. Een keer gewoon, maar... Ja. Nou, die komen uit de oude kerk, die is afgebroken. Het is een Petruskerk hier in Chevemet. Daar komen die beelden vanaf. Dus die is in begin jaren 80 gesloopt. En dit zijn beelden die daar zijn gekomen. Je ziet daar een lans, die niet origineel is natuurlijk. Maar... dat is dus op een gegeven moment de patroon van de koempels aan de linkerkant, Barbara. En we hebben de aartsengel Michael. Vandaag vieren we het feest van de 3 aartsengelen. Michael, Gabriel en Raphaël. Nou, de bestrijder van het kwaad. En als ze op de pastoorstreepje vlogger Hans Kreubels kijken, dan ziet je vandaag ook een vlog over lui van de Chotterie, die Sint-Michael heette. Sint-Michael strijdt tegen de draak. Nou, dat zit je eronder. Dus de draak die wordt door die lans gedood. Een paar jaar geleden, hier wordt nogal gekloot, wordt die lans plotseling voet, dus ja, gekloot. En toen heeft de Chotterie Sint-Michael gezorgd voor deze nieuwe lans. En zoals we geloven dat de engelen ons willen helpen, die verneed zijn, zo weten we dat we ook een roeping hebben om voor elkaar, als een engel er te zijn, elkaar te helpen. Tegen alle kwaad wat er is. En dat is natuurlijk op allerlei fronten. We hebben een coronavirus. Ik denk een van de grootste problemen in onze tijd is niet het corona, maar is de eenzaamheid. En dat wordt door het corona alleen nog maar versterkt. Jullie zijn nog eenzamer als ze geen bezoek vinden. En verenigingen, niet alleen chutterieën, maar ook andere verenigingen, moeten echt vechten tegen het individualisme. Nou, dan is zo'n patroon als Michael natuurlijk een prachtige voorspreker. Te zeggen, ja, we moeten de heng in elkaar slaan, jullie moeten oog, oor en hart voor elkaar gaan krijgen. Heb je daar ook een plan voor klaar liggen? Wie we die eenzaamheid kunnen bestrijden? Precies. Nou, je ziet daar een zeilke, dat is een grote zaal, zo'n 100 vierkante meter. We beginnen over 2 weken met een gratis maaltijd voor jullie aan de onderkant van de samenleving. Met de huidige regelgeving, die we hebben 1,5 meter, komen jullie op donderdagmiddag vanaf 5 uur en dan krijg je dan een gratis maaltijd. Het gaat niet alleen om te eten, maar ook om contact te hebben. Zodra de 1,5 meter wordt opgeheven, dan kunnen ongeveer 60, 70 jullie daarin terecht. En dat is het initiatief Caritas 045. Een van de initiatieven om jullie bijeen te brengen en gaat te doen aan die eenzaamheid. Zoals we als kerk heel veel proberen, bijvoorbeeld iedere zondag is hier koffie drinken na de mis. We hebben de helft van de kerk vrijgemaakt, een grote ruimte. En dan kunnen jullie na de mis een kopje koffie drinken. En toen we dat de eerste keer deden, nadat de kerken weer open mochten, hebben we van jullie gemerkt dat ze niet alleen het fijn vonden om een mis bij te wonen, maar ook om elkaar weer te zijn. En met een achtneming van de afstand, ja, toch weer... Mensen missen dat, hè? De bijeenkomsten. De bijeenkomsten. Onder elkaar zien. En dat is, denk ik, wel onder andere de kerken gaat kunnen betekenen voor de samenleving. Nou ja, zeker met dit soort laagdrempelige, ja, dat is zoals, toegankelijke... En wie eenvoudig kunnen goede ideeën zien, hè? Ja, heel eenvoudig, het hoeft weinig te kosten. Dit heeft zo goed als niks gekost. En we gaan dus ook niet drempels opwerpen, het maakt niet uit of jullie gedoopt zijn of geluif of wat dan ook. Iedereen is welkom in de kapel, iedereen is welkom bij de tas koffie naar de mis, iedereen is welkom voor de gratis maaltijd. Omdat ik denk dat is wat de kerk toch ook wil uitdragen, dat we samen onderweg zijn. Nou, het klinkt misschien bizar, maar is corona dan niet ook een kans voor de kerk? Ik denk, ieder kwaad wat er is, alle lieën enzovoort, is natuurlijk in zich heel slecht. Corona is verschrikkelijk.
Amerika meer dan 200.000 doden. En die miljoenen lui die lieën, wereldwijd. Tegelijkertijd gaat het, zoals Cruyff het al zag, ieder nadeel heeft zijn voordeel. Dus we moeten ook kijken, wat zijn de kansen? Nou, in onze tijd bijvoorbeeld kansen digitaal. Door de coronatijd, ja, koos ik wekenlang nemens ontvangen in de kerk. Dan dacht ik, nou, dan gaan we maar dan de lui toe via de digitale weg. Dus iedere dag heb ik een vlog over de mis en een avondgebed en een vlog en een interview, zoals Geer nu doet met mij. En dus zijn mogelijkheden. Dus ieder nadeel heeft zijn voordeel. Ja. Ja, en in tijden van crisis wordt de creativiteit geprikkeld. Ja. En heeft Majesteit in de pastoor die volgens mij een creatieve geest heeft. Nou ja, dus ik denk het is voor allemaal zijn uitgenodigd om niet bij de pakken neer te zetten en zeggen het is verschrikkelijk. En ja, het is alleen maar wolken boven ons. Achter de wolken schijnt immer de zon. Alleen dan moet je kijken hoe gaan die wolken dadelijk goed erin. Dat moet ze wel zien. En ik denk dat we dus allemaal kunnen metwerken aan de mogelijkheden die er zijn. Dus ik geloof meer in mogelijkheden dan in onmogelijkheden. Meneer Pastoor, je hebt behalve dat je een begenadigd verteller ziet, is duidelijk te zien dat je ook werkt met enorm veel passie doet. Maar we gaan nou richting de donkere dagen. Ja, ook daar zijn we natuurlijk als kerk mee bezig. Hoe gaan we dat vieren? Ja, dus allereerst, er zijn nu hier in Kerkrade aan de onderkant van de samenleving die inderdaad ook weinig geld hebben. Dus we beginnen dan met een adventsactie. We verzamelen 4 weken lang voedselpakketten in de kerk. De kerken in Kerkrade, en die werden verdeeld. Ruim over de 100 lui kregen rond de Kerstmis dus een voedselpakket dus. Waarvan we weten dat ze een smalle beurs hebben. Met Kerstmis, ja, het probleem is dat we maar pakweg zo'n 150 lui in de kerk kunnen ontvangen, terwijl we normaal 500-600 lui hebben op kerstavond. We gaan dus het aantal missen opschroeven, zoveel als we kunnen, zullen we op kerstavond doen. En we zijn met een plan bezig, maar dat mag ik nog niet publiek maken, waar we misschien een mis kunnen doen voor, schrik niet, voor een paar duizend lui.